Een hele goede morgen en welkom bij de eerste bezichtiging van de Hengstenkeuring 2026. We beginnen zo dadelijk alweer met dag 2 en hopen weer een aantal mooie hengsten voor jullie te kunnen laten zien. De eerste komt alweer de baan in. En we wensen jullie een hele fijne dag. De kop is er weer af vandaag en wij beginnen met catalogus nummer 64, Isbrand van Ridderdijk. Isbrand komt uit stam 143, is geboren op 7/3/2023. Vader is Epke 474 en moedersvader is Alwin 469. Isbrand heeft een verwantschap van 18,54% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker, eigenaar A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. Happy. Our next stallion is number 64, Isbrand D. van Ridderdijk. He's from Maryline 142. He's born on 7/3/2023. His father is Epke 474 and mother's father is Alwin 469. He has a kinship of 18,54% and his height at Willis is 166. Ja, dames en heren, de kop is er weer af. De eerste hengst is alweer voorbij gegaan en die stellen zich op bij de Hengstenkeuringscommissie. En die wil ik graag nog even aan jullie voorstellen. We beginnen met de voorzitter Corrie Terpstra van der Meer. Dan hebben we Ellen van Gastel en Kopke van der Meulen. En zij zullen vandaag ongeveer rond de 60 hengsten gaan bekijken en beoordelen.
Dan gaan wij door met de tweede hengst van vandaag. En dat is catalogus nummer 65, Zorro van stal Zadelhof. Zorro komt uit stam 2, is geboren op 1-3-2023. Vader is Teun 505 en vaders moeder is Dries 421. Zorro heeft een verwantschap van 18,44% en een schofthoogte van 1,63 meter. Fokker en eigenaar is stalhouderij De Zadelhof uit Breukelen. Our second stallion of the day is number 65, Zorro van stal Zadelhof. He's from Airline 2. He was born on 1-3-2023. His father is Teun 505. Father's mother is Dries 421. He has a kinship of 18,44% and his height at Widdes is 163. En dan de volgende hand met catalogus nummer 66 is Tato van Damelone. Hij komt uit stam 70, is geboren op 19-4-2022. Vader is Tiede 501 en moeders vader is Wilster 463. Hij heeft een verwantschap van 18,56% en een schofthoogte van 1,61 meter. Fokker, eigenaar A. Langehout en A. Huurkamp uit Damwald. Our next stallion, number 66, Tattoo van Damelone. He's from Airline 70. He's born on the 19th of 2022. His father is Tiede 501 and mother's father is Wilster 463. He has a kinship of 80,56% and his height at Widdes is 161. Breeder and owner A. Langhout and A. Huurkamp from Damwald.
De volgende hengst die zich mag opstellen voor de hengstenkeuringscommissie is catalogus nummer 67. Imar van Starking komt uit stam 121, geboren op 27/3/2023. Met als vader Tide 501 en moedersvader is Jasper 366. Hij heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker en eigenaar Starking BV. You see our next stallion, number 67, Imar van Starking. He's from Mareline 121, born on the 27/3 of 2023. His father is Tide 501 and his mother's father is Jasper 366. He has a kinship of 80.5% and his height at Widdis is 166. Breeder and owner Starking BV. De volgende hengst komt voor u de baan in. Dat is nummer 68, Watse van Dulven. Komt uit stam 10. Watse is geboren op 7/2/2023. Vader is Tjebbe 500. Moedersvader is Tjalke 397. Watse heeft een verwantschap van 18,2%. Een schofthoogte van 1,65. Fokker is WPH van Tilborg, Wijk en Aalborg. Eigenaar is P. Dekker uit De Wilgen. Then our next stallion, number 68, Watse van Dulven, from Mareline 10, who was born on 7/2/2023. His father is Tjebbe 500. Mother's father is Tjalke 397. His kinship is 18.2% and his height at Widdis is 165. Breeder WPH van Tilborg from Wijk en Aalburg. The owner P. Dekker from De Wilgen.
Dan gaan we verder met de volgende hengst, nummer 69, Wim van Wetsensbos. Komt uit stam 97. Is geboren op 7/3/2023. Vader is Teun 505. Moeders vader is Brent 413. Wim heeft een verwantschap van 17,87% en een schofthoogte van 1,65 meter. Fokker-eigenaar W.D. Siswerda uit Harlingen. Our next stallion, number 69, Wim van Wetsensbos. Mareline 97. He was born on 7/3/2023. His father is Teun 505 and mother's father is Brent 413. Wim has a kinship of 17,78% and his height at Wittes is 165. Breeder and owner W.D. Sitswerda from Harlingen. Wij gaan door met catalogus nummer 70. Ide van de Kamp. Komt uit stam 103. Is geboren op 10/4/2023. Met vader Wolter 513. En moeders vader is IJse 489. Hij heeft een verwantschap van 17,17% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker P.J. van den Berg uit Bozem. Eigenaar T.H. Fopma, Gouw en J.J. Fopma uit Jeernsem. Then our next stallion, number 70, Ide van de Kamp. His Mareline is 103. He was born at 10/4/2023. His father is Walter 513. And his mother's father is IJse 489. He has a kinship of 17,17%. And his height at Wittes is 166. Breeder P.J. van den Berg from Boortsum. The owner is T.H. Fopma, Gouw en J.J. Fopma from Jeernsem.
Dan zal de volgende hengst zich gaan opstellen met nummer 71. Wart van het Waad. Komt uit stam 191. Is geboren op 3/5/2023. Met vader Tjebbe 500 en moedersvader Johannes 484. Wart heeft een verwantschap van 18,64% en een schofthoogte van 1,61 meter. Fokker T. Bruggeling uit Holwert, eigenaar Stal Chardon uit Jolwert en T. Bruggelingen uit Holwert. Then our next stallion with number 71, Wart van het Waad. He's from Mareline 191. He was born on 3/5/2023. His father is Tjebbe 500 and his mother's father is Johannes 484. Wart has a kinship of 18,64% and his height at Wittes is 161. He was bred by T. Bruggeling from Holwert and owned by Stal Chardon and T. Bruggelingen from Holwert. Dan gaan wij verder met de volgende hengst met nummer 72, Itaka van Ridderdijk. Komt uit stam 133, is geboren op 14/4/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is IJze 489. Heeft een verwantschap van 18,51% en een schofthoogte van 1,64 meter. Fokker en eigenaar is A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. Then our next stallion, number 72, Itaka van Ridderdijk. Mareline is 132. Was born on the 14/4/2023. Father is Teun 505 and mother's father is IJze 489. He has a kinship of 18,51% and in height at Wittes is 1,64 meters.
It was bred and owned by A. Duiven Lettinga from Hartwerd. Dan gaan wij verder met catalogus nummer 73. Ibeus van Zweet. Komt uit stam 117. Is geboren op 30/3/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Beert 411. Hij heeft een verwantschap van 18,24% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker en eigenaar is L. Postma uit Bornswaag. Our next stallion, number 17-3, Ibeus van Zweeg. He's from Mareline 117. He was born on 30/3/2023. His father is Teun 505 and mother's father is Beert 411. He has a kinship of 18,24% and his height at Wittes is 166. He is bred and owned by L. Posma from Bornswaag.
Wij gaan door met de volgende hengst, nummer 74, de hengst Tijn. Tijn komt uit stam 49. Hij is geboren op 2/4/2022. Vader is Teun 505 en moedersvader is Epke 474. Tijn heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,68 meter. Fokker en eigenaar is Marijke Andriessen uit Nieuwebrug. Our next stallion, number 74, is Tijn. He's from Mareline 49. He was born on the 2/4/2022. His father is Teun 505 and mother's father is Epke 474. Tijn has a kinship of 18,4% and his height at Widdis is 168. Bred and owned by Marijke Andriessen from Nieuwebrug. De volgende hengst die zich zal voorstellen is nummer 75, Iske DS van het Kroese Beemke. Komt uit stam 128, is geboren op 26/3/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Jurre 495. Heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,60 meter. Fokker is A.O. Dekker uit Bakkeveen. Eigenaar is P. Dekker uit De Wilgen. Our next stallion with number 75, Iske DS van het Kroese Beemke. From Mareline 128. He was born on the 26/3/2023. His father is Teun 505 and mother's father is Jurre 495. He has a kinship of 18,38% and his height as Widdis is 160. He is bred by A.O. Dekker from Bakkeveen and his owner is P. Dekker from De Wilgen.
Wij gaan door met de hengst Wilbert HFB met catalogusnummer 76. Wilbert komt uit stam 61, is geboren op 29/3/2023. Vader is Omer 493 en moedersvader is Reinder 452. Wilbert heeft een verwantschap van 16,64% en een schofthoogte van 1,64. Fokker en eigenaar T.J. Bosma uit Kollumerzwaag. Our next stallion with number 76, Wilbert HFB. He's from Maryline 61. He was born on the 29/3 of 2023. His father is Omer 493 and his mother's father is Reinder 452. Wilbert has a kinship of 16,64% and his height at Willis is 164. Bred and owned by T.J. Bosma from Kollumerzwaag. De volgende hengst die zich zal gaan voorstellen is catalogus nummer 77, Inze RV. Komt uit stam 110, is geboren op 24/4/2023. Vader is Tjebbe 500 en moedersvader is Harme 424. Hij heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker B.T. van der Meulen Veenje uit Garijp. En de eigenaar is H. de Jong en J. van der Zijp uit Oude Kasten. Our next stallion, number 77, Inze RV. He is from Maryline 110. He was born at the 24/4 from 2023. His father is Tjebbe 500 and his mother's father is Harme 424. He has a kinship of 18,1% and his height at Willis is 162. Bred by B.T. van der Meulen Veenje from Garijp. Een owner H. de Jong en J. van der Zijp uit Oude Haskje.
Dan gaan wij verder met de volgende hengst met catalogus nummer 78. Whisky van de Landewers. Whisky komt uit stam 110. Is geboren op 16-3-2023. Vader is Mainte 94 en moeders vader is Tjalle 454. Whisky heeft een verwantschap van 18,14% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker is Marty te Luggenhorst uit Eibergen en eigenaar is Friesenstal Manuel uit Sint-Johannesga. Then our next stallion is number 78 Whisky van de Landewers. He's from Mareline 110. He was born on the 16th of 2023. His father is Mainte 490 and his mother's father is Tjalle 454. Whisky has a kinship of 18.40% and his height at withers is 162. He's bred by Marty te Luggenhorst from Eibergen and owned by Friesenstal Manel from Sint-Johannesga. De volgende hengst die zich mag opstellen voor de hengstenkeuringscommissie is catalogus nummer 79. Joep van het Westeind komt uit de stam 118. Joep is geboren op 23-5-2023. Vader is Teun 505 en moeders vader is Beert 411. Joep heeft een verwantschap van 18,44% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker en eigenaar is P. Altenburg Postma uit Sint-Nicolaasga. Our next stallion is number 79, Joep van het Westeind. He is from Mareline 118 and was born on 23/5 of 2023. His father is Teun 505 and mother's father is Beert 411. Joep has a kinship of 18.44% and its height at withers is 162.
Bred and owned by P. Altenburg Posma from Sint Nicolaasga. Wij gaan door met catalogus nummer 80. Waling van La Binnenburg. Komt uit stam 44 en is geboren op 1/5/2023. Vader is Tide 501 en moeders vader is Johannes 484. Heeft een verwantschap van 18,82% en een schofthoogte van 1,68. Fokker en eigenaar is JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Our next stallion, number 80, is Waling van La Pinnenburg. Is from Mareline 44 and born on 1/5/2023. His father is Tide 501 and mother's father is Johannes 484. He has a kinship of 80,82% and his height at Wittes is 168. Bred and owned by JJH Boot and JPW Boot from Hillegom.
De volgende hengst is catalogus nummer 81, Zodiac van de Wiene. Zodiac komt uit stam 145, is geboren op 4/4/2023. Vader is Alwin 469 en moedersvader is Mijnte 490. Heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,64 meter. Fokker en eigenaar Tatjana de Wiene uit MyNote. Our next stallion is number 81, Zodiac van de Wiene. He's from Mareline 145 and he was born on 4/4/2023. His father is Alwin 469 and mother's father is Mijnte 490. Zodiac has a kinship from 80.5% and his height at Wittes is 164. He was bred and owned by Tatjana de Wiene from MyNote. Wij gaan verder met catalogus nummer 82. Dat is Thijs H.W. van Heesens. Hij komt uit stam 15. Is geboren op 27/4/2022. Vader is IJse 489 en moedersvader is Norbert 444. Hij heeft een verwantschap van 17,92% en een schofthoogte van 1,63 meter. Fokker en eigenaar Stal Chardon en Mirja Hinze uit Jorwert. Our next stallion with number 82 is Thijs H.W. van Heesens. He is from Mareline 15 and born at 27/4/2022. His father is IJse 489 and mother's father is Norbert 444.
He has a kinship of 17.92% and his height at Wittes is 163. He's bred and owned by Stal Chardon and Mirja Hinze from Jorwert. De volgende hengst is Wauw van Vriesburg met catalogus nummer 83. Komt uit stam 25, is geboren op 2/5/2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is Johannes 484. Heeft een verwantschap van 17,27% en een schofthoogte van 1,60 meter. Fokker en eigenaar W.P. Elsinga en A.J. Roos uit Nijenholtbade. Our next stallion, number 83, Wauw van Vriesburg. He is from Merlijn 25. He was born on 2/5/2023. His father is Wolter 513 and his mother's father is Johannes 484. Wauw has a kinship of 70.27% and his height at Wittes is 160. He was bred and owned by W.P. Elsinga and A.J. Roos from Nijenholtbade.
Wij gaan door met de volgende hengst met catalogus nummer 84. Wienand van Wilgerspracht. Komt uit stam 227 en is geboren op 30-3-2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is Jasper 366. Wienand heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,60 meter. Fokker en eigenaar is J. Pracht uit Den Wilge. Our next stallion, number 84, is Wienand van Wilgerspracht. He's from Maryline 227 and born on 30-3-2023. His father is Walter 513 and his mother's father is Jasper 366. Wienand has a kinship of 70.2% and his height at Widdis is 160. Bred and owned by J. Pracht from De Wilgen. De volgende hengst, Ipe van Jormalene met catalogus nummer 85, zal zich nu gaan opstellen voor de hengstenkeuringscommissie. Komt uit stam 50 en is geboren op 12-4-2023. Vader is Teun 505 en de moedersvader is Torben 466. Heeft een verwantschap van 17,94% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker en eigenaar RVD Hoek uit Cubaert. Then our next stallion with number 85, Ipe van Jormalene. He's from Maryline 50, born on 12-4-2023. His father is Teun 505 and mother's father is Torben 466. He has a kinship of 70.94% and his height at Widdis is 162. Bred and owned by RVD Hoek from Cubaert.
En wij gaan kijken naar de volgende hengst met catalogus nummer 86, Jente. Jente komt uit stam 50 en is geboren op 28/5/2023. Vader is Teun 505 en moeders vader is Norbert 444. Heeft een verwantschap van 18,36% en een schofthoogte van 1,64 meter. Fokker en eigenaar is A. Hakwerboord uit 1. Our next stallion with number 86 is Jente. He's from Mareline 50. Born on the 28/5/2023. His father is Teun 505 and his mother's father is Norbert 444. He has a kinship of 80,36% and his height at Widdis is 164. Bred and owned by A. Hakwerboord from 1. Dan gaan we door met de volgende hengst en dat is Woest van Tulve met catalogus nummer 87. Woest komt uit stam 50, is geboren op 30/6/2023. Vader is Vonger 478 en moeders vader is Gjaalt 426. Woest heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,65 meter. Fokker, eigenaar WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. Our next stallion with number 87 is Woest van Dulve. He's from Mareline 50. Born on 30/6/2023. His father is Vonger 478 and his mother's father is Gjaalt 426. He has a kinship of 70,2% and height at Widdis is 165. Bred and owned by WPH van Tilborg from Wijk en Aalborg.
De volgende hengst die zich gaat opstellen voor de hengstenkeuringscommissie is catalogus nummer 88, Jesper R.S. van Top en Twel. Jesper komt uit stam 25, is geboren op 18/4/2023 en heeft als vader Alwin 469. Moeders vader is Brandus 345. Hij heeft een verwantschap van 18,78% en een schofthoogte van 1,68. Fokker is R. Scha en A. Winia uit Opperhuizen. Eigenaar is ook R. Scha en A. Winia uit Opperhuizen en Corina Wijnia uit Wellingera. Wij vervolgen deze keuringsdag met catalogus nummer 89. Juventus van Heesens komt uit stam 177 en is geboren op 18/6/2022. Vader is Sebastiaan 510 en moedersvader is Gjalt 426. Hij heeft een verwantschap van 17,3% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker is stal Chardon en Anna Gusenova uit Jorwert. En eigenaar is stal Chardon uit Jorwert. Our next stallion is Juventus van Heesens with number 89. He is from Mareline 117.7, was born on 86/2022. His father is Bastiaan 510 and mother's father is Gjalt 426. He has a kinship of 17,3% and his height at Wittes is 166.
De volgende hengst is nummer 90, Jep HFB. Komt uit stam 27, is geboren op 20/1/2023. Vader is Omer 493 en moedersvader is Reinder 452. Heeft een verwantschap van 16,97% en een schofthoogte van 1,69 meter. Fokker T.J. Bosma uit Kollemerswaag. Eigenaar is T.J. Bosma en Justin en Danielle Piasik. Our next stallion, number 90, is Jip. He's from Maryline, 27 and born on 21/2023. His father is Omer 493 and his mother's father is Reinder 452. He has a kinship of 16,97% and his height at Willis is 169. Bred by T.J. Bosma and owned by T.J. Bosma and Justin and Danielle Piasik. De volgende hengst is catalogus nummer 91, Wisse van Catharinaburg. Komt uit stam 2, is geboren op 13/4/2023. Vader is Nane 492 en moedersvader is Pier 448. Hij heeft een verwantschap van 18,63% en een schofthoogte van 1,62. Fokker en eigenaar W.K. Meinders uit Melissant.
Our next stallion with number 91, Wisse von Katharinaburg. He's from Mareline 2, born on 13/4/2023. Father is Nane 492. Mother's father is Pier 448. He has a kinship of 18.37% and his height at Willis is 162. Bred and owned by WK Meinders from Melisande. Dan gaan we door met de volgende hengst, catalogus nummer 92. Imke van Fruitwen, komt uit stam 50, is geboren op 7/5/2023. Vader is Elias 494 en moeders vader is Bartele 472. Heeft een verwantschap van 17,46% en een schofthoogte van 1,64. Fokker en eigenaar is Fruitwen uit Newtown. Our next stallion, number 92, Imke van Fruitwen, from Mareline 50. He was born at 7/5/2023. His father is Elias 494 and mother's father is Bartele 472. He has a kinship of 17.46% and his height at Willis is 164. He was bred and owned by Fruitwen from Newtown.
Dan gaan wij door met voor nu de laatste hengst. Dat is catalogus nummer 93, Warren VDS. Warren komt uit stam 67, is geboren op 10/6/2023. Vader is Bartele 472 en moeders vader is Lolke 371. Man heeft een verwantschap van 18,16% en een schofthoogte van 1,63 meter. Fokker en eigenaar is A. van der Sluis uit Coodster Tille. Then for now our last stallion is number 93, Warren VDS. He is from Mareline 67 and was born at 10/6/2023. His father is Bartele 472 and his mother's father is Lolke 371. Warren has a kinship of 18,60% and his height at Widdes is 163. He was bred and owned by A. van der Sluis from Coodster Tille. Dat was dan voor nu de laatste hengst. Er zal kort een koffiepauze gehouden worden van ongeveer 15 minuten. En dan zijn we weer terug en gaan de hengsten zich laten zien voor de hengstenkeuringscommissie in de kooi. Graag tot zo. That was our last stallion. For now there will be a short break from 15 minutes. And we hope to see you in a few minutes.
Dames en heren, er wordt achter hard gewerkt. We zullen ons klaarmaken voor de kooi en om 10 uur beginnen met de eerste hengsten. Dus om 10 uur gaan wij verder met de eerste hengsten in de kooi.
Ja, dames en heren, we zijn weer terug en gaan zometeen beginnen met de eerste hengsten die zich gaan voorstellen in de kooi. De hengstenkeuringscommissie zit er al klaar voor. De kooiementen staan er klaar voor, de ringmeesters staan er allemaal klaar voor. En de eerste hengst die zal zo binnenkomen. En dat is nummer 64, IJsbrand van de Ridderkerk. Komt uit stam 143, is geboren op 7/3/2023. Vader is Epke 474 en moedersvader is Alwin 469. Heeft een verwantschap van 18,54% en een schofthoogte van 1,66 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie van Andries 415. Met daarop een stermerrie van Leffert 306. Our first stallion is number 64, IJsbrand van Ridderdijk. Is from Mareline 143 and born on 7/3/2023. His father is Epke 474 and his mother's father is Alwin 479. He has the kinship of 18,54% and his height at Widdis is 166. His mother is a star mare, and next in line is a star mare from Andries 415, and then the next in line is also a star mare from Leffert 386. En zoals gezegd, de hengstenkeuringscommissie zullen nu alle paarden één voor één bekijken en beoordelen. En later zullen ze met elkaar in de groepen terugkomen in de kooi. En er zijn 4 mogelijkheden qua uitkomsten. En dat is, een hengst kan ster worden en door naar de tweede bezichtiging gaan. Een hengst kan ster worden en niet door naar de tweede bezichtiging gaan. Een hengst kan niet ster worden en doorgaan naar de tweede bezichtiging. En een hengst kan niet ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. De volgende hengst is al de kooi binnengekomen en dat is catalogus nummer 65. Zorro van stal Zadelhof. Komt uit stam 2, is geboren op 1/3/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Dries 421. Zo heeft een verwantschap van 18,44% en een schofthoogte van 1,63 meter.
Moeder is een ster preferente merrie met daaropvolgend een kroonpreferente dubbel A-merrie van Tjerk 328. Met daaropvolgend een model preferente prestatiemerrie van Oepke 266. Our next stallion is number 65, Zorro van Stal Zadelhof. He is from Mareline 2. He was born on 1/3/2023. His father is Steun 505 and mother's father is Dries 421. He has a kinship of 18.44% and his height at Wittes is 163. His mother is a star preferent mare and the next in line is a crown preferent double A mare from Tjerk 328. The next in line is a model preferent prestatiemare from Oepke 266. De volgende hengst maakt zijn entree in de kooi en dat is nummer 66. Tato van Damelone. Komt uit stam 70. Is geboren op 19/4/2022. De vader is Tide 501 en moeders vader is Wilster 463. Heeft een verwantschap van 18,56% en een schofthoogte van 1,61. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie van Deutsche 420. Met daaropvolgend een ster preferente merrie van Tjerk 328. Our next stallion is number 66, Tato van Damelone. He is from Mareline 70. Is born on the 19/4/2022. Father is Tide 501 and mother's father is Wilster 463. He has a kinship of 18.56% and his height at Wittes is 161. His mother is a star mare and the next in line is a star mare from Deutsche 420. And the next in line is a star preferent mare from Tjerk 328.
Wij gaan verder met de volgende hengst, nummer 67, Imar van Starking. Imar komt uit stam 121, is geboren op 27/3/2023. Vader is Tide 501 en moedersvader is Jasper 366. Imar heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,66 meter. Moeder is een ster sport preferente merrie, met daaropvolgend een preferente merrie van Doeke 287, met daaropvolgend een merrie van Naan 264. Our next stallion is number 67, Imar van Starking. He's from Maryline 121. He was born on the 27/3/2023. His father is Tide 501 and mother's father is Jasper 366. Imar has a kinship of 18.5% and his height at Widdis is 166. His mother is a star, sport preferent mare. And the next in line is a preferent mare from Doeke 287. The next in line is a mare from Naan 264. En wij gaan door met de volgende hengst, nummer 68. Watse van Dulve. Komt uit stam 10 en is geboren op 7/2/2023. Vader is Tjebbe 500 en moedersvader is Tjalke 397. Watse heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,65 meter. Moeder is een model preferente prestatie dubbel A-merrie. Met de volgende op lijn is een model preferente prestatie triple A-merrie van Jasper 366. En daarop volgt een ster dubbel A-merrie van Ulbert 390.
Our next stallion, number 68, Watse van Dulve, is from mare line 10. Was born at 7/2/2023. Father is Chebe 500 and mother's father is Chalke 397. He's a kinship of 80.2% and his height at Willis is 165. His mother is a Model Preferent Prestatie Double A mare. And the next in line is a Model Preferent Prestatie Triple A mare from Jasper 3/6's. And the next in line is a Star Double A mare from Ulbert 390. Wij gaan kijken naar catalogus nummer 69, Wim van de Wessensbos. Komt uit stam 97 en is geboren op 7/3/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Brent 413. Wim heeft een verwantschap van 17,78% en een schofthoogte van 1,65 meter. Moeder is een ster preferente merrie met daaropvolgend een ster A-merrie van Karel 370. En daaropvolgend een ster preferente merrie van Oege 267. Our next stallion, number 69, Wim van Wessensbos. Mareline 97 and he was born at 7/3/2023. His father is Teun 505 and mother's father is Brent 413. He has a kinship of 17.78% and his height at Willis is 165. His mother is a Star Preferent mare and the next in line is a Star A mare from Karel 370. And next in line is a Star Preferent mare from Oege 267.
De volgende hengst is in de kooi te zien met nummer 70, Ide van de Kamp. Komt uit stam 103 en is geboren op 10/4/2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is IJze 489. Heeft een verwantschap van 17,17% en een schofthoogte van 1,66 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stersport preferent prestatiemerrie van Volkert 353 met daaropvolgend een sterpreferente merrie van Sander 269. Our next stallion is number 70, Ide van de Kamp. It's from Merlijn 103. He was born at 10/4/2023. His father is Walter 513 and mother's father is IJze 489. He has a kinship of 17.17% and his height at Widdis is 166. His mother is a star mare and the next in line is a star sport preferent prestatie mare from Volkert 353. And then the next in line is a star preferent mare from Sander 269. Dan gaan wij verder met nummer 71, Wart van het Waad. Wart komt uit stam 191, is geboren op 3/5/2023. Vader is Tjebbe 500 en moedersvader is Johannes 484. Hij heeft een verwantschap van 18,64% en de schofthoogte is 1,61 meter. Moeder is een kroon triple A-merrie met daaropvolgend een ster preferente merrie van Beert 411 en daaropvolgend een stermerrie van Ulbert 490. The next stallion is Wart van het Waad. He's from Merlijn
91. He was born on 3/5/2023. His father is Chebbe 500 and mother's father is Johannes 484. He has a kinship of 18.64% and his height at Widdis is 161. His mother is a Crown AAA mare and the next in line is a Star Prevent mare van Beert 411. The next in line is a Star mare from Ulbert 390. Dat waren alle hengsten van groep 9. Ze zullen nu met z'n allen nog een keer in de kooi verschijnen om zich nog eenmaal te laten zien aan de hengstenkeuringscommissie. En zij zullen zometeen ook de kooi betreden om alle hengsten nog eens goed te bekijken. Een goed moment om de hengstenkeuringscommissie eens voor te stellen. We beginnen met de voorzitter Corrie Terpstra van der Meer. Daarnaast hebben we Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. En naast onze HKC hebben we uiteraard ook nog onze lineair beoordelers. Dat zijn Jolanda Slootjes en Manuel Gasseling.
Er wordt druk overlegd door onze jury en ik geef graag het woord aan voorzitter Corrie Terpstra van der Meer voor de uitslag van groep 9. Ja, goedemorgen. Welkom allemaal op deze tweede dag van de eerste bezichtiging. De uitslag van groep 9, nummer 64, wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 65 is een jeugdige hengst met voldoende rasuitstraling. Die is in bouw iets gerekt is. Wel een goede schouderligging heeft, iets meer aansluiting op een lenden kan hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap mist zo nu en dan de regelmaat. Is in de bewegingsafloop ook erg frans in het voorbeen. In draf draaft deze hengst iets met een hoger ritme. Sorry, ik kan er niks aan doen. Met een hoger ritme zou het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten. Ook iets meer tot dragen mogen komen. In de galop blijft deze hengst kort en neerwaarts. Geen ster en geen doorverwijzing naar de tweede bezichtiging. Nummer 66, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets naar voren gebouwd is. Wel veel behang heeft, ook een correcte bovenlijn. Verder correct kruis, heeft fijn beenwerk met iets kleine hoeven. In de stap heeft deze hengst toch moeite met de takt en de regelmaat. In draf blijft hij iets op de voorhand lopen, zou het voorbeen iets meer uit mogen leggen, ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. In de galop blijft de hengst iets neerwaarts, heeft wel voldoende techniek in de galop, maar blijft daarbij ook iets strak in de bovenlijn. Ook voor deze hengst geen sterfverklaring en geen doorverwijzing. Nummer 67 wordt sterfverklaard, maar gaat niet door naar de tweede bezichtiging. Daarvoor moet het beenwerk correcter zijn. Nummer 68. Een hengst die iets neerwaarts gebouwd is. Wel voldoende rasuitstraling. Hengst met een iets steile schouder. Is ook heel erg strak in de lendenen. Met een hellend kruis. Het beenwerk is fijn en hard. In de stap is hij iets kort, iets gehaast. Is ook in de bewegingsafloop van het voorbeen toontredend. In de draf mist deze hengst de kracht vanuit het achterbeen. Blijft ook iets neerwaarts lopen. Zou ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Dat zien we ook in de galop terug. Ook iets meer lichaamsgebruik. Maakt daarbij wel voldoende sprong. Voor deze hengst ook geen sterfverklaring en geen doorverwijzing. Nummer 69, een hele grootramige hengst met veel front, ook veel rasuitstraling. Heeft veel lengte in het voorbeen. Heeft een correcte bovenlijn. Is in het kruis iets te hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is erg sabelbenig in het achterbeen. In stap moet deze hengst ook meer regelmaat laten zien. In draf draaft deze hengst voldoende opwaarts met een goede buiging in het achterbeen. Kan daarbij ook schakelen. De galop is zeer moeizaam, heeft moeite om sprong te behouden en moeite om balans te vinden. Ook voor deze hengst geen sterfverklaring en geen doorverwijzing. Nummer 70, een hengst, een hele grootramige hengst die iets luxer in de rasuitstraling mag zijn. Iets steile schouderligging, wel een correcte bovenlijn. Ook deze hengst heeft een toch iets hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap
zou die iets meer ruimte mogen maken. Er is ook in de bewegingsafloop Frans voor. De draf heeft wel een correcte draf met veel ruimte. Zou nog iets meer tot dragen mogen komen. De galop laat een voldoende sprong zien. Deze hengst wordt geen ster verklaard en ook geen doorverwijzing. Nummer 71 wordt ster verklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Dankjewel, Corrie. Wij feliciteren de volgende hengsten met een sterverklaring. En dat is nummer 64, dat is nummer 67 en nummer 71. En de volgende hengsten die door zijn naar de tweede bezichtiging, nummer 64 en nummer 71. De hengsten die door zijn, die zijn op donderdag 15 en vrijdag 16 januari 2026 alweer te zien te Leeuwarden. De jury zal zometeen weer klaar gaan zitten voor groep 10 van de hengsten die weer in de kooi mogen komen om zich te laten zien. En de eerste hengst van groep 10 komt alweer de kooi in. Dat is catalogus nummer 72. Dat is Ithaka van E. Ridderdijk. Het komt uit stam 133. Is geboren op 14/4/2023. Vader is Steun 505 en moedersvader is IJzer 489. Deze hengst heeft een verwantschap van 18,51% en een schofthoogte van 1,64. Komt uit een ster dubbel A-merrie met daaropvolgend een ster preferente merrie van Beert 411 met daaropvolgend een stermerrie van Ulbert 390. Our next stallion, number 72, Ithaka van E. Ridderdijk, is from Mareline 133. He was born on the 14th of 2023. His father is Teun 505 and mother's father is Ise 489. He has a kinship of 18,51% and his height at width is 164. His mother is a ster double A mare. And the next in line is a star preferent mare from Beert 411. And the next in line is a star mare from Ulbert 390.
En de volgende hengst komt alweer de kooi binnen met nummer 73. IPS van Zwig, komt uit de stam 117, geboren op 30-3-2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Beert 411. IPS heeft een verwantschap van 18,24% en een schofthoogte van 1,66 meter. Komt uit een kroon dubbel A-merrie met daaropvolgend een ster preferent prestatiemerrie van Rijtse 272 met daaropvolgend een ster preferente merrie van Naan 264. Our next stallion is number 73, IPS van Zweeg. He's from Merlijn 117. He was born at 30-3-2023. His father is Teun 505 and his mother's father is Beert 411. IPS has a kinship of 80.24% and his height at Widdis is 166. His mother is a Crown double A mare. And the next in line is a star preferent prestatiemare from Rijtse 272. And the next in line is a star preferent mare from Naan 264. De volgende hengst zal zich aan de hengstenkeuringscommissie voorstellen en dat is catalogus nummer 74. Tijn is uit stam 49 en geboren op 2/4/2022. Zijn vader is Teun 505 en moedersvader is Epke 474. Tijn heeft een verwantschap van 18,4% en zijn schofthoogte is 1,68 meter. Zijn moeder is een ster sportmerrie met daaropvolgend een ster sport dubbel A-merrie van Tjalke 397 met daaropvolgend de kroon preferente prestatie dubbel A-merrie van Sierk 326.
Our next stallion, number 74, is Tijn. Tijn is from Mareline 49. He was born on 2/4/2022. His father is Steun 505 and his mother's father is Epke 474. Tijn has a kinship of 80.4% and his height at Willis is 168. His mother is a Star Sport mare and the next in line is a Star Sport Double A mare from Tjalke 397 and the next in line is a Crown Preferent Prestatie Double A mare from Sierk 326. Catalogus nummer 75 zal zich niet opnieuw voorstellen aan de hengstekeuringscommissie. Dus wij gaan door met nummer 76, Wilbert HFB. Wilbert komt uit stam 61, is geboren op 29/3/2023. Vader is Omer 493 en moeders vader is Reinder 452. Wilbert heeft een verwantschap van 16,64% en een schofthoogte van 1,64 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie uit Tede 392 en daaropvolgend een stermerrie uit Ruurt 319. Our next stallion is number 76, Wilbert HFB. He's from Mareline 61. He was born on the 29/3/2023. His father is Omer 493 and mother's father is Reinder 452. Wilbert has a kinship of 16.64% and his height at Willis is 164. His mother is a star mare and the next in line is a star mare from Tede 392 and the next in line is a star mare from Ruurt 319.
Wij gaan door met catalogus nummer 77. En dat is Inse RV. Komt uit stam 110. Is geboren op 24/4/2023. Vader is Tjebbe 500 en moedersvader is Harme 424. Inse heeft een verwantschap van 18,01% en een schofthoogte van 1,62. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een sterpreferente prestatiemerrie van Jasper 366 en daaropvolgend een sterpreferente merrie van Oepke 266. Our next stallion is number 77, Inse RV. He's from Mareline 110 and was born on the 24/4 of 2023. His father is Tjebbe 500 and his mother's father is Harme 424. He has a kinship of 80,01% and his height at Widdes is 162. His mother is a star mare and the next in line is a star preferente prestatiemare from Jasper 366. And the next in line is a star preferent mare from Oepke 266. Dan gaan we naar de volgende hengst. Nummer 78. Whisky van de Landewers. Komt uit stam 110. Geboren op 16/3/2023. Met als vader Mijnte 490. De moedersvader is Tjalle 454. En zijn verwantschap is 18,14%. Whisky heeft een schofthoogte van 1,62 meter. Moeder is een stermerrie, met daaropvolgend een ster sport preferente merrie van Wopke 403. En daaropvolgend een ster preferente merrie van Nikle 309.
Our next stallion is number 78, Whisky van de Landewers from Mareline 110. He was born at 16/3/2023. His father is Mainte 490 and his mother's father is Challe 454. Whisky has a kinship of 80.40% and his height at Willis is 162. His mother is a star mare and the next in line is a star sport preferent mare van Wopke 403. And the next in line is a star preferent mare van Nikle 309. Nog een kleine correctie voor catalogus nummer 78. De schofthoogte is 1,64 in plaats van 1,62. Schofthoogte is 1,64. En dan gaan wij door met alweer de laatste hengst van deze groep. Dat is catalogus nummer 79. Joep van het Westein. Komt uit stam 118. Is geboren op 23/5/2023. Vader is Teun 505 en moeders vader is Beert 411. Joep heeft een verwantschap van 18,44% en een schofthoogte van 1,62 meter. Moeder is een model preferente dubbel A-merrie met daaropvolgend een ster prestatiemerrie van Heinze 354 en daaropvolgend een merrie van Rijtse 272. Our last stallion of this group is number 79, Joep van het Westein. Is from Mareline 118. He was born at 23/5/2023. His father is Teun 505 and his mother's father is Beert 411. He has a kinship of 80.44% and his height at Widdes is 162. His mother is a model preferent double A mare and the next in line is a star prestatie mare from Heinze 354. The next in line is a mare from Rijtse 272.
Dat was dan de laatste hengst van groep nummer 10. De hengsten zullen allemaal nog eenmaal in de kooi verschijnen. Waarbij de hengstkeuringscommissie ze nog 1 keer bekijkt, beoordeelt en wij afwachten op de uitslag. De hengstenkeuringscommissie zal langzaam richting de kooi gaan. En voor iedereen die thuis net is ingeschakeld. We zijn bezig in de kooi en er zijn 4 mogelijke uitkomsten. En die zal ik nog eens met jullie doornemen. De hengst kan ster worden en doorgaan naar de tweede bezichtiging. Een hengst kan ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. Een hengst kan niet ster worden, maar wel doorgaan naar de tweede bezichtiging. En een hengst kan niet ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. Deze tweede bezichtiging vindt plaats op donderdag 15 en vrijdag 16 januari 2026 alweer te Leeuwarden. Zo te zien is de jury er bijna uit en geef ik het woord aan onze voorzitter. Ja, dankjewel. De uitslag van groep 10. We beginnen met nummer 72. Die wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 73, een luxe hengst met veel rastypen. Een goede schouderligging,
voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Beenwerk zou wat meer kwaliteit mogen hebben. In de stap moet hij iets meer regelmaat laten zien en ook iets correcter zijn in de bewegingsafloop van het voorbeen. Hengst laat een hele goede draf zien met een krachtig achterbeen, ook met veel souplesse. Zou misschien voor het hele mooie het voorbeen nog iets ruimer mogen wegzetten. De galop is erg kort en erg hectisch. Hengst wordt niet sterverklaard en gaat ook niet door naar de tweede bezichtiging. Nummer 74 wordt sterverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 76, een hele grootramige hengst met heel veel front, een hele lange hals. Ook een hengst met heel veel behang. Hengst die duidelijker sterker mag zijn in de bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis heeft. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar de hengst is erg sabelbenig in het achterbeen. In stap laat de hengst een ruime stap zien die misschien iets actiever mag zijn. Is ook iets toontredend in de bewegingsafloop in het voorbeen. De draf is ruim met heel veel buiging in het achterbeen. Zou daarbij nog iets geslotener mogen blijven over de bovenlijn. In galop maakt de hengst een hele ruime sprong, maar heeft erg hoog tempo nodig om te galopperen. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en gaat ook niet door naar de tweede bezichtiging. Nummer 77 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 78 wordt ook ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 79, een hengst met voldoende rasuitstraling die nog iets neerwaarts gebouwd is. Ook iets meer lengte nog in het voorbeen mag hebben. Wel een hengst met een correcte schouderligging, ook een voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is in het achterbeen erg koelhakkig. In de stap laat hij een ruime actieve stap zien. Ook draf met voldoende buiging en voldoende souplesse. In de galop gaat hij iets uit elkaar en gaat hij iets neerwaarts. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en gaat ook niet door naar de tweede bezichtiging. Dankjewel voor de uitleg, Corrie. Wij feliciteren de volgende hengsten die ster zijn geworden en door mogen naar de tweede bezichtiging. Dat is catalogus nummer 72, nummer 74, nummer 77 en nummer 78. Dan zullen wij ons rustig klaarmaken voor groep nummer 11. En de hengsten zullen weer om de beurt zich voorstellen aan de hengstenkeuringscommissie.
En wij gaan weer verder met de volgende groep. En wij starten met nummer 80. Waling van de Lapinenburg. Komt uit stam 44. Is geboren op 1/5/2023. Vader is Tide 501 en moeders vader is Johannes 484. Hij heeft een verwantschap van 18,82% en een schofthoogte van 1,68 meter. Moeder is een model AAA merrie met daaropvolgend een ster preferente merrie van Jasper 366 en daaropvolgend een ster merrie van Reijert 337. And the next stallion is number 80. Waling van de Lapinenburg is from Mareline 44. He was born on a 1/5/2023. Father is Tide 501 and mother's father is Johannes 484. He has a kinship of 80,82% and his height at Withers is 168. His mother is a model mare AAA, and the next in line is a star preferent mare from Jasper 366, and then the next in line is a star mare from Reijert 337. De volgende hengst die komt binnen en zal zich zo meteen gaan opstellen. En dat is catalogus nummer 81. Zodiac van Devine. Komt uit stam 145 en is geboren op 4/4/2023. Vader is Alwin 469 en moeders vader is Mijnte 490. Hij heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,64. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een model sport preferente AA-merrie van Andries 415. En daaropvolgend een ster preferente A-merrie van Dirk 298.
Our next stallion is number 81, Zodiac van de Veen. He's from Mareline 145. He was born at 4/4/2023. Father is Alwin 469 and mother's father is Mainte 490. He has a kinship of 18.5% and his height at Wittes is 164. His mother is a star mare and the next in line is a model sport preferent double A mare from Andries 415. And the next in line is a stare preferent A mare from Dirk 298. Wij gaan verder met catalogus nummer 82. Ties HW van Hessens. Ties komt uit stam 15. Is geboren op 27/4/2022. Vader is IJzer 489 en moedersvader is Norbert 444. Ties heeft een verwantschap van 17,92% en een schofthoogte van 1,63 meter. Moeder is een model dubbel A-merrie. De volgende in lijn is een ster-preferente prestatiemerrie van Sape 381. En de volgende in lijn is een ster-preferente merrie van Doeke 287. Our next stallion is number 82. Ties HW van Hessens. He is from Mareline 15. He was born at 27/4/2022. His father is Isaac 489 and mother's father is Norbert 444. Ties heeft a kinship of 17.92% and his height at Wittes is 163. His mother is a model double A mare and the next in line is the star preferent prestatiemare from Sape 381. Then the next in line is a star preferent mare from Doeke 287.
Catalogus nummer 83 verschijnt in de kooi en dat is Wouw van Vriesburg. Komt uit stam 25 en is geboren op 2/5/2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is Johannes 484. Wouw heeft een verwantschap van 17,27% en een schofthoogte van 1,60 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een kroonsportpreferentenmerrie van Beert 411 en daaropvolgend een sterpreferentenmerrie van Oege 267. Our next stallion is number 83, Wouw van Vriesburg. He is from Mareline 25 and born on 2/5/2023. His father is Walter 513 and mother's father is Johannes 484. He has a kinship of 17,27% and his height at Willis is 160. Mother is a star mare and the next in line is a Crown Sport Preferent mare from Beard 411. And the next one in line is a star preferent mare from Oege 267. Catalogus nummer 84 zal niet in de kooi verschijnen. Dus wij zullen plaatsmaken voor catalogus nummer 85. Nummer 85 is Ipe van Jormerlene. Komt uit de stam 50. Is geboren op 12/4/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Torben 466. Zijn verwantschap is 17,94% en zijn schofthoogte is 1,62 meter. Moeder is een kroon dubbel A-merrie met daaropvolgend een ster preferente merrie van Wopke 403 en daaropvolgend een ster preferente merrie van Chimme 275. Our next stallion is number 85, Ipe van Jormelene. He's from Mareline 50. He's born at 12/4/2023.
His father is Steun 505 and mother's father is Torben 466. He has a kinship of 17.94% and his height at Wittes is 162. His mother is a Crown Double A mare and the next in line is a Star Preferent mare from Wopke 403. And the next in line is a Star Preferent mare from Chimme 275. Dan gaan wij kijken naar alweer de laatste hengst van deze groep, nummer 86. De naam is Jente. Jente komt uit stam 50 en is geboren op 28/5/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Norbert 444. Jente heeft een verwantschap van 18,36% en een schofthoogte van 1,64 meter. Moeder is een kroon dubbel A-merrie met daaropvolgend een ster preferent prestatie-merrie van Velle 422. Daaropvolgend hebben we een ster preferente merrie van Lammert 260. Our next and last stallion of this group is number 86, Jente. He's from Mareline 50. He was born at the 28/5 of 2023. His father is Steun 505 and his mother's father is Norbert 444. Jente has a kinship of 18.36% and a height at Wittes is 164. His mother is a Crown Double A mare and the next in line is a Star Preferent Prestatie mare from Velle 422 and the next in line is a Star Preferent mare from Lammert 260.
En zoals gezegd was dat alweer de laatste hengst van deze groep. Ze zullen allemaal nog een keer de kooi betreden, waarna de hengstencommissie ze nog één keer gaat beoordelen en ons straks de uitkomst zullen geven. En zo te zien zijn ze er weer uit. Dus geven we graag weer het woord aan voorzitter Corrie Terpstra van der Meer. Ja, de uitslag van groep nummer 11, 80, wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 81, een jeugdige langgelijnde hengst met een lichte hoofd-halsaansluiting, een hele lange, iets horizontale hals. Een hengst met een correcte voorbeenlengte, ook voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is droog met hele royale hoeven. De hengst is in stap erg kort, ook iets gehaast, zou iets meer de pas mogen afmaken. In draf is de hengst voldoende ruim, maar mist daarbij kracht en gedragenheid. De galop is erg hectisch en zou iets opwaartser gesprongen mogen worden. Deze hengst wordt vandaag niet sterfverklaard en gaat ook niet door naar de tweede bezichtiging.
Nummer 82, een iets vroegrijpe hengst die iets lang geleider mag zijn. Wel een hengst met veel front, ook veel behang. Hengst die iets opwaartser gebouwd mag zijn. Iets sterker ook in de bovenlijn mag zijn. Met name op het lendengedeelte is erg kort in het kruis, ook iets hellend in het kruis. In het beenwerk is hij droog, maar is iets sabelbenig in het achterbeen. Zou ook iets royaler in de hoeven mogen zijn. Ook deze hengst heeft een korte en gehaaste stap. In de draf laat hij voldoende ruimte in het achterbeen zien. Zou het voorbeen iets meer mogen uitleggen. Ook iets meer ruggebruik en iets meer balans mogen tonen. De galop is met voldoende sprong. Deze hengst wordt ook geen ster en niet doorverwezen. Nummer 83 wordt ster en doorverwezen. Nummer 85 is een hele luxe hengst met heel veel rasuitstraling. Een edel hoofd, ook veel front, met een hele correcte schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Hengst beschikt over correct en droog beenwerk. In de stap is deze hengst erg kort, mist erin ook de regelmaat. En in draf zien we dat ook terug. Hengst mist in de draf de ruimte en ook de kracht in het achterbeen. In de galop laat hij een hele onstuimige galop met heel veel tempo zien. Ook deze hengst wordt niet ster verklaard en ook niet doorverwezen. Dan nummer 86, ook een hengst die iets vroegrijp aandoet, die ook iets luxer in zijn rasuitstraling mag zijn. Ook iets luxer in het hoofd mag zijn, iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Een verticale, iets zware hals. Hengst met een hele goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap laat hij veel ruimte zien, zal iets meer buiging in de sprong mogen tonen daarin. In de draf blijft hij iets kort. Wel voldoende takt, maar blijft wat neerwaarts. Zou ook iets meer draging in het achterbeen mogen tonen. In de galop maakt hij wel voldoende sprong, maar is daarin iets zwaarmoedig. Deze hengst wordt ook niet ster verklaard en geen doorverwijzing. Ja, dankjewel Corrie. Wij feliciteren de volgende hengsten met hun sterverklaring en hun doorverwijzing. En dat is nummer 80 en nummer 83. De hengstenkeuringscommissie zal weer plaatsnemen en zich klaarmaken voor de volgende groep. En dat is groep nummer 12. En de eerste hengst zal zometeen plaatsnemen in de kooi.
En de eerste hengst van groep 12 is inmiddels in de kooi en dat is nummer 87, Woest van Tulven. Woest komt uit stam 50, geboren op 30/6/2023. Vader is Vonger 478 en moedersvader is Gjalt 426. Woest heeft een verwantschap van 17,02% en een schofthoogte van 1,65. Moeder is een kroonsport, preferent prestatie dubbel A-merrie, met daaropvolgend een ster dubbel A-merrie van Velle 422, met daaropvolgend een ster preferente merrie van Anton 343. Our next stallion, number 87, Woest van Dulven. He is from Maryline 50. He was born on 36 of 2023. His father is Vonger 478 and mother's father is Gjalt 426. He has a kinship of 17,02% and his height at Wittes is 165. His mother is a Crown Sport Preferent Prestatie double A mare. The next in line is a star double A mare from Velle 422. The next one in line is a star preferent mare from Anton 4343. En wij gaan kijken naar catalogus nummer 88, Jesper R.S. van Top en Twel. Komt uit de stam 25 en is geboren op 18/4/2023. Vader is Alwin 469 en moedersvader is Brandes 345. Het verwantschap van 18,78% en een schofthoogte van 1,68. Moeder is een preferent prestatiemerrie met daaropvolgend een sterpreferente merrie van Jochem 259. En daaropvolgend hebben we een model preferente merrie van Ritske 202. Our next stallion, number 88, Jesper R.S. van Top en Twel. He's from Maryline 25.
was born at 18/4/2023. His father is Alwin 469 and mother's father is Brandis 345. He has a kinship of 80.78% and his height at Widdis is 168. His mother is a preferent prestatie mare. The next in line is a star preferent mare from Jochem 25259. And the next in line is a model preferent mare from Ritske 202. Wij gaan kijken naar de volgende hengst met nummer 89. Uventus van Heesens komt uit stam 177 en is geboren op 18/6/2022. Vader is Bastiaan 510 en moedersvader is Gjalt 426. Hij heeft een verwantschap van 17,03% en een schofthoogte van 1,66 meter. Moeder is een model AA Merrie met daaropvolgend een ster AA Merrie van Ulbert 390 en daaropvolgend een ster preferente Merrie van Oege 267. Our next stallion is number 89, Uventus van Hessens. He's from Merlijn 177, born at 18/6/2022. His father is Bastiaan 510 and his mother's father is Gjalt 426. He has a kinship of 70.03% and his height at Widdis is 166. His mother is a model AA mare and the next in line is a star AA mare from Ulbert 390. The next in line is a star preferent mare van Oege 267.
Wij gaan door met catalogus nummer 90, Jep HFB. Hij komt uit stam 27 en is geboren op 20/1/2023. Vader is Omer 493 en moeders vader is Reinder 452. Hij heeft een verwantschap van 16,97% en een schofthoogte van 1,69 meter. Moeder is ster en daaropvolgend is er een sterpreferente moeder van Riepke 321 en daaropvolgend een sterpreferente merrie van Wessel 237. Our next stallion is Iep HFB. He is from Mareline 27 and born at 21/2023. His father is Omer 493 and his mother's father is Reinder 452. He has a kinship of 16,97% and his height at Wittes is 169. His mother is a star mare, and the next in line is a star preferent mare from Riepke 321, and the next in line is a star preferent mare from Wessel 237. Wij gaan kijken naar catalogus nummer 91, Wisse van Catharina Burg. Wisse komt uit stam 2, is geboren op 13/4/2023. Vader is Nane 492 en moedersvader is Pier 448. Wisse heeft een verwantschap van 18,37% en een schofthoogte van 1,62 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een kroonpreferente dubbel A-merrie van Tjerk 328. En een daaropvolgende merrie is model preferente prestatie van Oepke 266. Our next stallion is number 91, Wisse van Catharina Burg. He's from Mareline 2. He was born at 13/4/2023. His father is Nane 492 and his mother's father is Pier 448. He has a kinship of 80,37% and his height at Wittes is 162. His mother is a star mare and the next in line is a crown
Preferent double A mare from Tjerk 328. And the next in line is a model Preferent Prestatie mare from Oepke 266. Wij gaan kijken naar catalogus nummer 92. Imke van Fredwen komt uit stam 50 en is geboren op 7/5/2023. Vader is Elias 494 en moedersvader is Bartele 472. Imke heeft een verwantschap van 17,46% en een schophoogte van 1,64 meter. Grootmoeder is een ster-merrie van Maurus 441 en daaropvolgend hebben we een ster A-merrie van Abe 346. Our next stallion is number 92, Imke van Friedland. He is from Maryline 50. He was born at 7/5/2023. His father is Elias 494 and his mother's father is Bartele 472. He has a kinship of 17,46% and his height at Wittes is 164. His grandmother is a star mare from Maurus 441. And the next in line is a star A mare from Abe 346.
En wij gaan kijken naar alweer de laatste hengst van deze groep met catalogus nummer 93, Warren VDS. Warren komt uit stam 67, is geboren op 10/6/2023. Vader is Bartele 472 en moeders vader is Lolke 371. Heeft een verwantschap van 18,16% en een schofthoogte van 1,63. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie van Teunis 332. Met daaropvolgend een stermerrie van Lute 304. Our next and last stallion of this group is number 93, Warren VDS. He is from Maryline 67 and he was born on 10/6/2023. His father is Bartele 472 and his father is Lolke 371. He has a kinship of 18,16% and his height at Widdis is 163. His mother is a star mare, and the next in line is a star mare from Teunis 332, and then the next in line is a star mare from Lute 304. Goed, dat was groep 12. En wij gaan nog één keer kijken naar alle hengsten van groep 12 die de kooi betreden. En de hengstenkeuringscommissie zal de paarden nog één keer gaan beoordelen. En wij wachten de uitslag af.
En zo te zien is de hengstenkeuringscommissie eruit. Wij gaan de uitslag horen van voorzitter Corrie Terpstra van der Meer. De uitslag van groep 12. We beginnen met nummer 87. Een hengst die iets vroegrijp aandoet. Ook iets langgeleider mag zijn. Ook iets edeler in zijn hoofd mag zijn met een zware hoofd-halsaansluiting. Correcte schouderligging. Ook voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is correct gesteld en van goede kwaliteit. De stap is takmatig en actief. In de draf toont hij weinig draging, zou meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Ook iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. De galop zou hij wat meer ruimte in de sprong mogen maken. Heeft ook erg veel tempo nodig. Hengst wordt niet sterfverklaard en ook niet doorverwezen. Nummer 88 wordt sterfverklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Nummer 89, een langgelijnde hengst die veel front heeft, een verticale hals heeft met iets onderhals, dus iets stijl in de schouderligging. Voldoende in de bovenlijn, heeft ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is in de gewrichten van voldoende kwaliteit. De hengst is erg sabelbenig in het achterbeen en is ook erg week gekoot in het achterbeen. In stap laat hij een ruime stap zien, zou iets actiever mogen stappen. De draf is ook met veel ruimte en een goede buiging in het achterbeen. De galop is ook voldoende ruim gesprongen. Deze hengst wordt vandaag niet sterfverklaard en niet doorverwezen, mede vanwege de gehoektheid in het achterbeen. Dan nummer 90, een grootramige hengst die iets de luxe rasuitstraling mist, ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel veel front heeft met een zware hoofd-halsaansluiting. Hengst zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Voldoende lengte in het kruis. In het beenwerk zou die iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Is ook erg sabelbenig in het achterbeen. In de stap maakt hij een ruime pas, maar zou daarbij iets meer gelijkheid in het voorbeen mogen laten zien. De draf is voldoende ruim, maar zou iets meer oprichting mogen tonen. Ook in de galop heeft hij een ruime sprong. Deze hengst wordt vandaag geen ster en ook niet doorverwezen. Nummer 91 is een jeugdige hengst die iets meer rasuitstraling mag hebben. Ook iets meer edelheid in zijn hoofd. Ook iets meer lengte in de hals. Heeft een iets steile schouder. Heeft een sterke bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap mist de hengst op dit moment iets de regelmaat. Is wel correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf is hij voldoende lichtvoetig, zou het voorbeen nog iets meer mogen uitleggen, ook iets meer ruggebruik nog mogen tonen. De galop is voldoende opwaarts gesprongen met voldoende ruimte in de sprong. Deze hengst wordt vandaag niet sterfverklaard en ook niet doorverwezen. Nummer 92 wordt sterfverklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Nummer 93 wordt ook sterfverklaard en door naar de tweede bezichtiging. Dankjewel, Corrie.
Wij feliciteren de volgende nummers. Dat is nummer 88, nummer 92 en nummer 93... met hun sterpredicaat en een doorverwijzing naar de tweede bezichtiging... die plaats zal vinden op donderdag 15 en vrijdag 16 januari 2026. Dan is het nu tijd voor een pauze van ongeveer een half uur. Met een half uur zullen wij weer terug zijn met de volgende hengsten die zich gaan laten zien op het straatje aan de Hengstenkeuringscommissie. Dus graag tot zo.
En wij gaan weer door. We starten met catalogus nummer 94 en dat is Zep van stal Vrolijk. Zep komt uit stam 45. Is geboren op 12/4/2023. Vader is Pier 448 en moeders vader is Bartele 472. Zep heeft een verwantschap van 17,91% en een schofthoogte van 1,63 meter. Fokker is Jaja A. Vrolijk uit Ommeren. Eigenaar is Licia van Egmond uit Rijnsburg. Then we continue with our next stallion, number 94, Zep van stal Vrolijk. He is from Mareline 45 and born on 12/4/2023. His father is Pier 448 and his mother is from Bartele 427. His kinship is 17,91% and his height at width is 163. De volgende hengst die zich zal opstellen voor de hengstenkeuringscommissie is catalogus nummer 95. Ietse van Hoekens, komt uit stam 61, is geboren op 10/5/2023. Vader is Tide 501 en moedersvader is Rindert 406. Hij heeft een verwantschap van 18,57% en een schofthoogte van 1,60 meter. Fokker is F. de Boer uit Poortsum, eigenaar van Made uit Ede. En T. van Leeuwenroks uit Langbroek. Our next stallion, number 95, is Itzen van Hoekens. He's from Mareline 61. He was born at 10/5/2023. His father is Tide 501 and his mother's father is Rindert 406. His kinship is 80,75% and his height at width is 160. He is bred by F. de Boer from Borsum and owned by Van Mane from Ede and T. van Leeuwenroks from Langbroek.
De volgende hengst is catalogus nummer 96, Thomas van de Marrewijk. Komt uit stam 25, is geboren op 6/6/2022. Vader is Johannes 484 en moedersvader is Beert 411. Thomas heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker K.E. Bauma en eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Our next stallion is number 96, Thomas van de Marrewijk. He's from Mareline 25 and he is born at 6/6/2022. Father is Johannes 484 and mother's father is Beert 411. He has a kinship of 80% 38. And his height at Wittes is 166. He was bred by K.E. Bauma and owned by J. Kleinstra from Groningen. Wij gaan verder met hengst 97, Xavian van de Vaart. Xavian komt uit stam 50, is geboren op 14/2/2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is Bartele 472. Xavian heeft een verwantschap van 17,06% en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker is L.E.J. van de Vaart uit Tiel en is in eigendom van L.E.J. van de Vaart uit Tiel en M.C.L. Veuring uit Hengelo. Our next stallion is number 97, Xavian van de Vaart. He is from Mareline 50. He is born at 14/2/2023. His father is Walter 513 and mother's father is Bartele 472. He has a kinship of 70,06% and his height at Wittes is 166. He is bred by L.E.J. van de Vaart from Tiel and owned by L.J. van de Vaart from Tiel and M.C.L. Veuring from Hengelo.
Dan de hengst met een catalogus nummer 100. William van Meulenteren zal zich opstellen voor de hengstenkeuringscommissie. William komt uit stam 50, is geboren op 20-2-2023. Vader is Mainte 490 en moedersvader is Onne 376. William heeft een verwantschap van 17,93%. Hij heeft een schofthoogte van 1,65 meter. En fokker en eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. Our next stallion is number 100, William van Meulenteren. He is from Mareline 50 and born at 2023. His father is Mainte 490 and his mother's father is Anne 376. William has a kinship of 70.93% and his height at Willis is 165. He was bred and owned by A. Thomassen from Lunteren. De volgende hengst is nummer 101, Wessel T. van Sessing. Komt uit stam 44, is geboren op 17-3-2023. Zijn vader is Alwin 469 en moedersvader is Jouwe 485. Wessel heeft een verwantschap van 18,69% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker-eigenaar is Tank uit Vragender. Our next stallion is number 101. Wessel T. van Sessing. He's from Mareline 44. He was born at 17-3-2023. Father is Alwin 469 and mother's father is Jouwe 485. He has a kinship of 18.69% and his height at Willis is 162. Bred and owned by Tank from Vragender.
Wij zullen een kleine sprong vooruit maken in de catalogus met nummer 116. Dat is Walter van het Hossenplak. Walter komt uit stam 103. Hij is geboren op 11/6/2023. De vader is Omer 493 en moedersvader is Pier 448. Walter heeft een verwantschap van 17,19% en een schofthoogte van 1,64. Fokker en eigenaar A. Bakker van der Goot uit Midsland ter Schelling. Dan zullen wij weer een kleine stap terug maken in de catalogus. Wij gaan verder met nummer 102. Ipe van Skrint, stam 8 Bauma. Komt uit stam 8. Is geboren op 5/4/2023. Vader is Teun 505 en moedersvader is Eise 489. Heeft een verwantschap van 18,17% en een schofthoogte van 1,65 meter. Fokker en eigenaar T. Bauma uit Wommels. Our next stallion is Ipe van Skrins. He's from Mareline 8, born on 5/4/2023. Father is Teun 505 and mother's father is Eise 489. He has a kinship of 80,70% and his height at width is 165. He's bred and owned by T. Bauma from Wommels.
Dan zal de volgende hengst zich gaan opstellen met catalogus nummer 103. Wietse van de Lerenberg komt uit stam 65, is geboren op 17-3-2023. Vader is Arend 515 en moedersvader is Lodewijk 431. Wietse heeft een verwantschap van 17,88 en een schofthoogte van 1,66 meter. Fokker Jos de Vrieze. En de eigenaar is P&M Tank uit Vragender. Our next stallion is number 103, Wietse van de Lerenberg. He is from Maryline 65 and born at 17-3-2023. His father is Arend 515 and mother's father is Lodewijk 431. He has a kinship of 17.88% and his height at Withers is 166. He is owned by P&M Tank from Vragender. Wij gaan kijken naar IJsbrand STM met catalogus nummer 104. IJsbrand komt uit stam 78, is geboren op 31-3-2023. Vader is Mainte 490 en moedersvader is Hessel 480. Hij heeft een verwantschap van 17,79% en zijn schofthoogte is 1,62 meter. Hij is gefokt door J. Middag Lochtenberg uit Lierder-Holthuis en de eigenaar is J.H. van Manen uit Kesteren. Then our next stallion is number 104, IJsbrand STM. He is from Maryline 78, born on 31-3 of 2023. His father is Mainte 490 and mother's father is Hessel 480. He has a kinship of 17.79% and his height at Withers is 162. He was bred by J. Middag Lochtenberg from Lierde-Holthuis and owned by J.H. van Manen from Kesteren.
Dan gaan wij door met catalogus nummer 105, Jip van de Zonnebloem. Jip komt uit stam 2, is geboren op 30-3-2023. De vader is Vonger 478 en moeders vader is Uldrik 457. Jip heeft een verwantschap van 17,56% en een schofthoogte van 1,63 meter. Fokker en eigenaar A. Hofkamp uit Ter Wispel. Our next stallion is number 105, Jip van de Zonnebloem. He is from Mareline 2. He was born on 30-3-2023. His father is Vonger 478 and his mother's father is Uldrik 457. Jip has a kinship of 17.56% and his height at withers is 163. Bred and owned by A. Hofkamp from Ter Wispel. De volgende hengst is nummer 106 met de naam Weerle. Komt uit de stam 191. Is geboren op 29-3-2023. Zijn vader is Wolter 513 en moeders vader is Uldrik 457. Hij heeft een verwantschap van 17,06% en een schofthoogte gemeten van 1,60 meter. Fokker B. Visser, soepboer uit Waaksens. Eigenaar stoeterij Frisse Visser uit Heerenveen. En MCL Veuring van Hengelo. Our next stallion is number 106. His name is Weerle. He's from Mareline 191. He was born on the 29-3 of 2023. His father is Wolter 513 and mother's father is Uldrik 457. He has a kinship of 17.06% and his height at withers is 160. He was bred by B. Visser Soepboer from Waaksens and owned by Stoeterij Frisse Visser from Heerenveen and MCL Veuring from Hengelo.
Catalogus nummers 107 en 108 zullen zich niet voorstellen aan de hengstenkeuringscommissie. Dus wij gaan door met nummer 109. En nummer 109 is Zeger S.A. Zeger komt uit stam 35, is geboren op 25/5/2023. Zijn vader is Tiede 501 en moedersvader is Onne 376. Hij heeft een verwantschap van 18,53%. Fokker eigenaar A. van Derper uit West-Vleteren. Nog een kleine toevoeging voor nummer 109, Zeger S.A. Hij is zojuist gemeten op een schofthoogte van 1,64 meter. Our next stallion is number 109, Zeger S.A. He is from Mareline 35 and he was born on the 25/5/2023. His father is Tiede 501 and his mother's father is Onne 376. He has a kinship of 80%, 53, and his height at Wittes is 164. He is bred and owned by A. van Derper from West-Vleteren.
De volgende hengst die komt er alweer aan en dat is nummer 110. Wander van Bokkum. Wander komt uit stam 110. Hij is geboren op 31/3/2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is Johannes 484. Wander heeft een verwantschap van 17,14% en een schofthoogte van 1,60 meter. Fokker is B. de Boer uit Nes. Eigenaren Stoeterij Friese Visser uit Heerenveen en M.C.L. Veurink uit Hengelo. Our next stallion is number 110, Wander van Bokkum. He's from airline 110. And he was born at 31/3 of 2023. His father is Walter 513 and his mother's father is Johannes 484. Wander has a kinship of 17,14% and his height at withers is 160. He was bred by B. de Boer from Nes and owned by Stoeterij Friese Visser from Heerenveen and M.C.L. Vuring from Hengelo. Wij gaan kijken naar hengst nummer 111 en dat is ZSA. Z komt uit stam 35. Hij is geboren op 11/4/2023. Vader is Tide 501 en moedersvader is Onne 376. Z heeft een verwantschap van 18,53% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker en eigenaar is A. Vaandeper uit West-Vleteren. Our next stallion is number 111. His name is ZSA. He's from Mareline 35 and he was born at 11/4/2023. His father is Tide 501 and mother's father is Onne 376. He has a kinship of 18,53% and his height at Willis is 162. He's bred and owned by A. van der Per from West-Vleteren.
De volgende hengst die zich gaat opstellen voor onze jury is Wienand K. En Wienand heeft catalogusnummer 112. Wienand komt uit stam 110, is geboren op 4/4/2023. Vader is Gerben 479 en moedersvader is Giald 426. Hij heeft een verwantschap van 17,01% en een schofthoogte van 1,71 meter. Hij is gefokt door HJM Korte uit Weert en de eigenaar is Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. Our next stallion is number 112. Wienand K. is from Mareline 110. He was born at 4/4/2023. His father is Gerben 479 and his mother's father is Giald 426. He has a kinship of 17,01% and his height at Wittes is 171. He was bred by HJM Korten from Weert and the owners are Stoeterij Galloper from Berkel and Roderijs. En dan gaan wij door met nummer 113, Yves PD van de Zwarte Pronker. Komt uit stam 99, is geboren op 12/5/2023. Vader is Omer 493 en moedersvader is Hessel 480. Hij heeft een verwantschap van 16,94% en een schofthoogte van 1,62 meter. Fokker is P&D de Mulmeester uit Heineken Zand. En hij is in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Our next stallion is number 113. Yves PD van de Zwarte Pronker. He is from Mareline 99. He is born at 12/5/2023.
His father is Omer 493 and his mother's father is Hessel 480. He has a kinship of 16.94% and his height at Willis is 162. He was bred by P&D de Mulmeester from Heineke Zand and is owned by J. Kleinstra from Groningen. Wij gaan door met catalogus nummer 115. Nummer 114 zal zich vandaag niet voorstellen. 115 is Wiebe van Meulunteren. Komt uit stam 44 en is geboren op 30/5/2023. Zijn vader is Meinte 490 en moeders vader is Tjalle 454. Hij heeft een verwoonschap van 18,26% en een schofthoogte van 1,64 meter. Gefokt en in eigendom bij A. Thomassen uit Lunteren. Our next stallion is number 115, Wiebe van Meulunteren. He is from Merline 44 and is born at 30/5/2023. His father is Meinte 490 and his mother's father is Tjalle 454. He has a kinship from 18.26% and his height at withers is 164. He was bred and owned by A. Thomassen from Lunteren.
Then our next stallion is 118 Willem Palomero RP. De volgende hengst is 118 Willem Palomero RP. Komt uit stam 101 en is geboren op 7/4/2023. Vader is Alwin 469 en moeders vader is Gradus 356. Hij heeft een verwantschap van 18,55% en een schofthoogte van 1,65 meter. Fokker en eigenaar is Rosanne Palomero uit Oude Meerdum. Our next stallion is 118 Willem Palomero RP. Is from Mareline 101 and he was born at 7/4/2023. His father is Alwin 469 and his mother's father is Gradus 356. He has a kinship of 80.55% and his height at width is 165. He's bred and owned by Rosanne Palomero from Oude Meerdum. De volgende hengst die zich gaat opstellen is nummer 120. Watse van stam 8 Bauma. Komt uit stam 8, is geboren op 29/4/2023. Watse is een zoon van Vonger 478 en moeders vader is IJzer 489. Hij heeft een verwantschap van 17,56%
en een stokmaat van 1,58 meter. Hij is gefokt en in eigendom van T. Bauma uit Wommels. Our next stallion is 120. Watse van Stam, 8 Bauma. He's from Maryline 8 and he was born on the 29th of 2023. His father is Vonger 478 and his mother's father is Eise 489. He has a kinship of 17.56% and his height at width is 158. He was bred and owned by T. Bauma from Wommels. De volgende hengst met nummer 121, Ise van de Oorlenlandschap, zal zich voorstellen aan de hengstenkeuringscommissie. Hij komt uit stam 101, is geboren op 24/4/2023. Vader is Tide 501 en moedersvader is Maurus 441. Hij heeft een verwantschap van 18,48% en een schofthoogte van 1,56 meter. Fokker is A.E. Aarnink uit Kring van Dort. En de eigenaar is J.H. van Manen uit Kesteren. Our next stallion is Ise van de Oorlenlandschap. He is from Maryline 101. He was born on the 24th of 2023. His father is Tide 501 and mother's father is Maurus 441. He has a kinship of 80% 48.
and his height at Willis is 165. He was bred by A.E. Aring from Kring van Dort and is owned by J.H. van Manen from Kesteren. Dan gaan wij door met nummer 122, de hengst met de naam Zeldzaam van de Plume. Zeldzaam komt uit stam 25, is geboren op 30/5/2023. Vader is Wolter 513 en moedersvader is Ilge 382. Zeldzaam heeft een verwantschap van 16,01% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door BATHH van Oem uit Stockholm en eigenaar is BATHH van Oem uit Stockholm en stoeterij Friese Visser uit Heerenveen en MCL Veurink uit Hengelo.
Wij gaan kijken naar de laatste hengst van deze groep en dat is nummer 123. De naam is Willem TP. Willem komt uit stam 25, is geboren op 10/5/2023 en vader is Epke 474. Moedersvader is Wikke 404. Hij heeft een verwantschap van 17,27% en een schofthoogte gemeten op 1,66 meter. Fokker is JWAM te Poelen uit Westendorp en eigenaar is Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. Our next and last stallion from this group is number 123, Willem TP. He's from Mareline 25. He was born on the 10th of 5/2023. Father is Epke 474 and mother's father is Wikke 404. He has a kinship of 17,27% and his height at Wittes is 166. He was bred by JWAM te Poelen from Westendorp. And his owners are Stoeterij Galloper from Berkel en Roderijs. Dat was dan de laatste hengst van deze groep. Er zal even een minuut of 15 pauze gehouden worden en daarna gaan wij verder met de keuring in de kooi. Graag zien we u over 15 minuten weer terug.
Dames en heren, welkom terug bij dag 2 van de eerste bezichtiging. Wij gaan over enkele ogenblikken weer beginnen. De hengsten zullen één voor één hier in de kooi zich voorstellen aan de hengstenkeuringscommissie. En ik zal die nogmaals even aan u voorstellen. Voorzitter Corrie Terpstra van der Meer. Dan hebben we Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. Daarnaast lineair hebben we nog Jolanda Slootjes en Manuel Gasseling. Zoals u ziet is de eerste hengst al in de kooi verschenen. We beginnen met catalogus nummer 94, Zep van stal Vrolijk. Zep komt uit stam 54, is geboren op 12/4/2023 en de vader is Pier 448. Moeders vader is Bartele 472. Zep heeft een verwantschap van 17,91% en een schofthoogte van 1,63 meter. Moeder is een stermerrie en daaropvolgend hebben we een stermerrie van Maurus 441 en daaropvolgend hebben we een sterpreferente merrie van Deutsche 420. Ladies and gentlemen, welcome back. We are starting with number 94, Zep van stal Vrolijk. He's from Maryline 45. He was born at 12/4/2023. His father is Pier 448 and mother's father is Bartele 472. He has a kinship of 70,91% and his height at Wittes is 163. His mother is a star mare. The next in line is a star mare from Maurus 441. And then the next in line is a star preferent mare from Deutsche 420. Dan gaan wij nu kijken naar hengst nummer 95. Ietse van Hoekend komt uit stam 61. Geboren op 10/5/2023. Vader is Tiede 501 en moedersvader is Rindert 406. Heeft een verwantschap van 18,57% en een schofthoogte van 1,60 meter.
Komt uit een stermoeder met daaropvolgend een model preferent prestatie dubbel A Merrie van Abel 344. Met daaropvolgend een ster preferente Merrie van Melle 311. Our next stallion is Itze van Hoekens. Is from Mareline 61. He was born on the 10th 5 of 2023. His father is Tide 501 and mother's father is Rindert 406. He has a kinship of 80.57% and his height at Widders is 160. His mother is a star mare. The next in line is a model preferent prestatie double A mare from Abel 344. The next in line is a star preferent mare from Melle 311. Wij gaan kijken naar de volgende hengst met nummer 96. Thomas van de Marwijk komt uit stam 25, is geboren op 6/6/2022. Vader is Johannes 484 en moeders vader is Beert 411. Heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,66 meter. Komt uit een stermerrie met daaropvolgend een ster preferente merrie uit de hengst Sape 381. Met daaropvolgend een modelmerrie uit Heerke 254. Then our next stallion is number 69, Thomas van de Marwijk. He's from Mareline 25 and was born on 6/6/2022. His father is Johannes 484 and his mother's father is Beert 411.
He has a kinship of 80.38%. And his height at Widditch is 166. De volgende hengst waar we naar gaan kijken is nummer 97. Dat is Xaviaan van der Vaart. Komt uit stam 50. Is geboren op 14/2/2023. Vader is Wolter 513 en moeders vader is Wartele 472. Xaviaan heeft een verwantschap van 17,06% en een schofthoogte van 1,66 meter. Komt uit een stermerrie met daaropvolgend een model preferent triple A-merrie van Volkert 353 en daaropvolgend een ster preferente prestatiemerrie van Jurre 284. Our next stallion is number 97, Xaviaan van der Vaart. He is from Mareline 50. He was born on 14/2/2023.
His father is Walter 513. His father's mother's father is Bartele 472. He has a kinship of 70.06% and his height at Willis is 166. His mother is a star mare. The next in line is a Model Preferent Triple A mare from Volkert 353. And then the next in line is a Star Preferent Prestatie mare from Jurre 284. Wij schuiven 2 nummers door en gaan kijken naar catalogus nummer 100. William van Meulenteren, komt uit stam 50, is geboren op 20-2-2023. Zijn vader is Mainte 490 en moeders vader is Onne 376. William heeft een verwantschap van 17,93% en een schothoogte van 1,65 meter. Komt uit een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie van Anne 340. Met daaropvolgend een stermerrie van Jurre 284. Then our next stallion is number 100, William van Meulenteren. He is from Mareline 50 and was born on 20/2/2023. His father is Mainte 490 and his mother's father is Onne 376. He has a kinship of 17.93% and his height at withers is 165. His mother is a star mare, and the next in line is a star mare from Anne 3340, and the next in line is a star mare from Jurre 284.
De volgende hengst met catalogus nummer 101 zal zich gaan opstellen voor de hengstenkeuringscommissie. En zijn naam is Wessel T. van Sessing. Hij komt uit stam 44, is geboren op 17-3-2023. Met als vader Alwin 469 en moedersvader is Jouwe 485. Wessel heeft een verwantschap van 18,96% en een schofthoogte van 1,62 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een model Sport Dubbel A-merrie van Mijnse 439 en daaropvolgend een ster preferente merrie van Jasper 366. Our next stallion is number 101, Wessel T. van Sessing. He is from Mareline 44. He was born on 17-3-2023. His father is Alwin 469 and mother's father is Jouwe 485. He has a kinship of 80.69% and his height at Willis is 162. His mother is a star mare and the next in line is a model sport double A mare from Mijnse 439. And the next in line is a ster preferent mare from Jasper 366. Dat was dan de groep. Alle hengsten van deze groep komen weer terug in de kooi en zullen ze nog één keer laten zien aan de hengstenkeuringscommissie. Zij zullen zo meteen ook plaatsnemen in de kooi en zullen de paarden gaan beoordelen, waarna we van de voorzitter de uitslag zullen horen.
En voor de mensen die later zijn ingestroomd, de jury gaat nog 1 keer de paarden beoordelen en daarna krijgen wij de uitslag te horen. En er zijn 4 mogelijke uitkomsten. Een hengst kan ster worden en door naar de tweede bezichtiging gaan. Een hengst kan ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. Een hengst kan niet ster worden, maar wel doorgaan naar de tweede bezichtiging. En een hengst kan niet ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. Zo te zien is de jury eruit en ik geef graag het woord aan voorzitter Corrie Terpstra van der Meer voor de uitslag van groep 13. Ja, dankjewel. We beginnen met nummer 94. Die wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 95 wordt ook sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 96, een hele jeugdige, langgelijnde hengst met sierlijke beleiding, veel rasuitstraling, een lichte hoofd-halsaansluiting. Een goede schouderligging, je ziet strak in de bovenlijn met voldoende kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is sabelbenig in het achterbeen. In de stappen is de hengst iets kort lang, is ook gehaast, zou meer de pas mogen afmaken, is iets toontredend in zijn bewegingsafloop voor. In de draf zien we een hengst die met voldoende ruimte draaft, maar toch de kracht iets mist. Ook iets meer draging in het
achterbeen mag hebben en daarin wel voldoende houding maakt. In de galop heeft de hengst heel veel tempo nodig. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en gaat niet door naar de volgende bezichtiging. Nummer 97, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets opwaartser mag zijn in zijn bouw. Hengst heeft een verticale, iets zware hals met een zware hoofd-halsaansluiting. Heeft een hele royale schouder. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. In het beenwerk is hij van voldoende kwaliteit, maar ook iets sabelbenig in het achterbeen. In stap laat hij een voldoende ruime stap zien, maar zou daarin iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. In de draf mist hij de oprichting en het dragende achterbeen. Zou ook in de draf iets meer souplesse mogen laten zien. In de galop blijft hij wat neerwaarts en zwaarmoedig. Hengst wordt niet ster en ook niet doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Nummer 100 wordt ster verklaard en gaat mee naar de tweede bezichtiging. Nummer 101 wordt ster verklaard, maar gaat niet door naar de tweede bezichtiging. Dus een hengst met een hele hoge verwantschap. Met een hele correcte bouw, ook een sierlijke bouw, veel rasuitstraling. Maar hengst compenseert in draf te weinig om mee te gaan naar een tweede bezichtiging. Ja, dankjewel Corrie. Wij feliciteren de volgende hengsten die een sterverklaring hebben gekregen. Dat is nummer 94, nummer 95, nummer 100 en nummer 101. En we feliciteren ook de volgende hengsten die door zijn naar de tweede bezichtiging. Dat is nummer 94, nummer 95, nummer 100. En die tweede bezichtiging is op donderdag 15 en vrijdag 16 januari in 2026 alweer te Leeuwarden. Onze hengstenkeuringscommissie gaat weer plaatsnemen en wij zullen ons klaar gaan maken voor de volgende groep hengsten. En wij gaan door met hengst nummer 102, Ipe van de Skreens. Komt uit stam 8. Is geboren op 5/4/2023. Zijn vader is Teun 505 en moeders vader is IJzer 489. Heeft een verwantschap van 18,17% en een schofthoogte van 1,65 meter. Komt uit een ster A-merrie, met daarop volgend een stermerrie van Ulke 338. Met daarop volgend een merrie van Tamme 276. And then our next stallion is 102. Ipe van de Skreens, stam
8 Bauma. He's from Mareline 8. He's born at 5/4/2023. His father is Teun 505 and mother's father is Eise 489. He has a kinship of 18.17% and his height at Willis is 165. His mother is Esther A mare. And the next in line is a star mare from Ulke 338. And next one in line is a mare from Tamme 276. De volgende hengst die zich zal gaan opstellen is nummer 103. Wietse van de Larenberg. Komt uit stam 65. Is geboren op 17/3/2023. Het is een zoon van Arend 515. En moedersvader is Lodewijk 431. Hij heeft een verwantschap van 17,88% en een schofthoogte van 1,66 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie van Vetse 349 en daaropvolgend een ster preferente merrie van Oege 267. Our next stallion is 103, Wietse van de Larenberg. He's from Mareline 65, was born at 17/3/2023. He's the son of Arend 515. His mother's father is Lodewijk 431 and has a kinship of 17.88%. He has a height at Willis of 166. His mother is a star mare and the next in line is a star mare from Vetse 349. And the next in line is a star preferent mare from Oege 267.
De volgende hengst in de kooi is nummer 104, Isbrand STM. Isbrand komt uit stam 78, is geboren op 31-3-2023. Isbrand is een zoon van Mijnte 490 en moeders vader is Hessel 480. Hij heeft een verwantschap van 17,79% en een schophoogte van 1,62 meter. Moeder is Ster, met daaropvolgend een stermerrie van Sape 381, met daaropvolgend een ster preferente merrie van Oege 267. Our next stallion is Isbrand STM. He's from Mareline 78 and was born on the 31-3 of 2023. His father is Mijnte 490 and mother's father is Hessel 480. He has a kinship of 17.79% and his height at Widdis is 162. His mother is a star mare, and the next in line is a star mare from Sape 381, and then the next in line is a star preferent mare from Oege 267. De volgende hengst is Jip van de Zonnebloem met catalogus nummer 105. Jip komt uit stam 2, is geboren op 30-3-2023. De vader is Vonger 478 en moeders vader is Ulrik 457. Heeft een verwantschap van 17,65% en een schofhoogte van 1,63 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een stermerrie van Leffert 306 en daaropvolgend een ster preferente merrie van Oege 267. Then we continue with the next stallion,
105 Jip van de Zonnebloem. He is from Mareline 2. He was born on the 33 of 2023. His father is Vonger 478 and mother's father is Uldrik 457. He has a kinship of 17.56% and his height at width is 163. His mother is a star mare, and the next in line is a star mare from Leffert 306, and then the next in line is a star preferent mare from Uge 267. Wij gaan door met nummer 106, Wille. Komt uit stam 191 en is geboren op 29/3/2023. Het is een zoon van Wolter 513 en moeders vader is Ulrik 457. Hij heeft een verwantschap van 17,06% en een schofthoogte van 1,60 meter. Komt uit een stermerrie met daarop volgend een stermerrie van Leffert 306. En daarop volgend een ster preferente merrie van Tjerk 328. Our next stallion is 106. His name is Wele. He's from Mareline 191 and he was born on 29/3/2023. His father is Wolter 513. Mother's father is Uldrik 457. He has a kinship of 17.06%. And his height at width is 160. His mother is a star mare. And the next in line is a star mare from Leffert 306. And the next in line is a star preferent mare from Tjerk 328.
De volgende twee nummers in de catalogus 107 en 108 zullen zich niet gaan voorstellen. Dus wij gaan door naar nummer 109. Dat is Zeger S.A. Zeger komt uit stam 35, is geboren op 25/5/2023. Het is een zoon van Tide 501 en moedersvader is Onne 376. Zeger heeft een verwantschap van 18,53% en een schofthoogte van 1,64. Zijn moeder is een modelsportprestatie dubbel A-merrie met daaropvolgend een modelpreferent prestatie dubbel A-merrie van Jurjen 303 met daaropvolgend een sterpreferente prestatiemerrie van Oege 267. Our next stallion is number 109, Zeger S.A. He's from Maryline 35 and he was born on the 25/5/2023. His father is Tide 501 and mother's father is Onne 376. He has a kinship of 80,53% and his height at width is 164. His mother is a model sport prestatie double A mare. And the next in line is a model preferent prestatie double A mare from Jurjen 303. And then the next in line is a star preferent prestatie mare from Oege 267. Dan was dit de laatste hengst van groep 14. Alle hengsten van deze groep zullen nogmaals de kooi binnentreden. Zullen nogmaals beoordeeld worden door de hengstenkeuringscommissie. En uiteindelijk zullen wij de uitslag horen van deze groep.
De jury is eruit. Wij gaan van onze voorzitter de uitslag horen. Ja, de uitslag van groep nummer 14. Nummer 102, een langgelijnde hengst die iets edeler in zijn hoofd mag zijn. Wel een hengst met een goed front, ook lang in het voorbeen. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is ruim met voldoende tact. Zou iets actiever door mogen stappen. Is ook iets Frans in de bewegingsafloop voor. De draf is met voldoende souplesse, maar blijft daar iets neerwaarts. Zou ook iets krachtiger met het achterbeen door mogen treden. Galop is met voldoende balans. Deze hengst wordt vandaag geen ster en ook niet doorverwezen. Nummer 103 is een hele jeugdige, langgelijnde hengst. Met een lange hals, een correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Heeft een hele lange armen, schenkel in het achterbeen. In de stap is hij voldoende ruim en correct ook in de bewegingsafloop voor. In de draf zien we een hengst die de gedragenheid mist, ook de kracht in het achterbeen mist. Ook zo nu en dan toch iets meer tact moet laten zien in de draf. De galop is neerwaarts en met een heel hoog tempo. Ook voor deze hengst vandaag geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 104 wordt ster verklaard en door naar de tweede bezichtiging. Nummer 105 is een hengst met voldoende rasuitstraling, lichte hoofd-halsaansluiting, een goede schouderligging. Een hengst die in de bovenlijn iets sterker mag zijn, met een toch iets hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap laat hij een voldoende stap zien, maar zou iets actiever door mogen stappen. En zou ook iets correcter in de bewegingsafloop van het voorbeen mogen zijn. De draf is met een ruim wegzettend voorbeen, maar zou iets meer draging en iets meer kracht in het achterbeen mogen tonen. Ook iets meer opwaartse lichaamshouding mogen laten zien. De galop is, zou die iets meer sprong mogen laten zien en ook iets meer ruggebruik. Ook voor deze hengst vandaag geen sterverklaring en geen doorverwijzing. Nummer 106, een hengst met een goede rasuitstraling, veel front, die in de bouw nog iets neerwaarts is. Ook iets gesloten in de bovenlijn mag zijn, met name op het ruggedeelte. Het beenwerk zou toch iets meer kwaliteit mogen hebben, is ook iets week gecoat. In de stap zien we een stap die vrij kort is, wel met voldoende tact, maar iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. In de draf zien we een draf die krachtiger moet zijn, die iets meer gedragenheid moet laten zien. En de draf is de galop is met voldoende sprong, maar iets zwaarmoedig. Deze hengst wordt vandaag ook geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 109 wordt vandaag ster verklaard en krijgt een doorverwijzing naar de tweede bezichtiging. Dankjewel, Corrie. Wij feliciteren de volgende hengsten. Dat is nummer 104 en nummer 109. Die zien wij terug op de tweede bezichtiging op donderdag 15 en vrijdag 16 januari 2026.
Wij zullen ons rustig klaarmaken voor de volgende groep hengsten. Wij gaan verder met de volgende hengst en dat is nummer 110. Wander van Bokkum. Wander komt uit stam 110. Is geboren op 31-3-2023. Het is een zoon van Wolter 513 en moedersvader is Johannes 484. Wander heeft een verwantschap van 17,14% en een schofthoogte van 1,60 meter. Zijn moeder is een stermerrie met daarop volgend een model preferent dubbel A-merrie van Onne 376. Daarop volgend hebben we een model Sport Elite preferent prestatiemerrie van Ulke 338. Then we continue with number 110, Wander van Bokkum. He is from Merlijn 110. He was born on 31/3 of 2023. His father is Wolter 513 and his mother's father is Johannes 484. He has a kinship of 17.14% and his height at Wittes is 160. His mother is a star mare and the next in line is a model preferent double A mare from Onne 376. Then next in line we have a model sport elite preferent prestatie mare from Ulke 338.
De volgende hengst die zich mag laten zien aan de hengstenkeuringscommissie is nummer 111. ZSA. Z komt uit stam 35. Is geboren op 11/4/2023. Het is een zoon van Tide 501 en moedersvader is Onne 376. Z heeft een verwantschap van 18,53% en een schofthoogte van 1,62 meter. Moeder is een model sportprestatie AA Merrie met daaropvolgend een model preferente prestatie AA Merrie van Jurjen 303. Daaropvolgend hebben we een ster preferente prestatie Merrie van Oege 267. Our next stallion is number 111. ZSA. He's from Mareline 35. He was born on the 11/4/2023. His father is Tide 501 and mother's father is Onne 376. He has a kinship of 18,53% and his height. And its height at Willis is 162. His mother is a model sport prestatie AA mare. And the next in line is a model preferent prestatie AA mare from Jurjen 303. And the next one in line is a ster preferent prestatie mare from Oege 267. Dan gaan we kijken naar nummer 112, Wienand K. Wienand komt uit de stam 110 en is geboren op 4/4/2023. Vader is Gerben 479 en moedersvader is Gjalt 426. Heeft een verwantschap van 17,01% en is gemeten met een schofthoogte van 1,71 meter. Moeder is een stermerrie, daaropvolgend een stermerrie van Beert 411... met daaropvolgend een stermerrie van Fabe 348.
Our next stallion is number 112. Wienand K. is from Mareline 110. He was born at 4/4/2023. His father is Gerben 479. And mother's father is Giald 426. He has a kinship of 17.01%. And his height at Widdis is 171. His mother is a star mare. The next one in line is a star mare from Beard 411. And the next one in line is a star mare from Fabe 348. De next stallion, de volgende hengst is 113. Dat is Yves PD van de Zwarte Pronker. Komt uit stam 99. Is geboren op 12/5/2023. Met als vader Omer 493. Moeders vader is Hessel 480. Hij heeft een verwantschap van 16,94% en een schothoogte van 1,62 meter. Moeder is een ster sportmerrie en de volgende in lijn is een model sport A-merrie van Tjauke 397 met daaropvolgend een ster sport preferent prestatiemerrie van Oege 267.
And this stallion is number 113, Yves PD van de Zwarte Pronker. He's from Mareline 99 and was born on 12/5/2023. His father is Omer 493 and mother's father is Hessel 480. He has a kinship of 16.94% and his high at Wittes is 162. His mother is a star sport mare. Next in line, a model sport A mare from Chalke 397. Next in line, a star sport preferent prestatie mare from Oege 267. Wij slaan nummer 114 over en gaan door naar catalogus nummer 115. En dat is Wiebe van Meulunteren. Komt uit stam 44. Geboren op 30/5/2023. Het is een zoon van Mijnte 490 en moeders vader is Tjalle 454. Wiebe heeft een verwantschap van 18,26% en een schofthoogte van 1,64 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een modelsport dubbel A-merrie van Tjalke 397. Met daaropvolgend een merrie van Feitse 293.
Dat was alweer de laatste hengst van groep 15. De hengsten komen allemaal nogmaals terug in de kooi. De hengstenkeuringscommissie zullen ze nog eenmaal gaan bekijken. En daarna zullen wij van hen de uitslag te horen krijgen. Onze commissie is eruit en wij gaan het woord geven aan onze voorzitter. Ja, dankjewel. Groep 15, nummer 110, wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...111 wordt ook sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 112, een hoogbenige, langgelijnde hengst die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, iets lang hoofd. Mist ook in het front. Het nodige hengst met een iets steile schouder, een sterke bovenlijn en een hellend kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is ook voldoende ruim, maar iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf maakt hij een hele ruime pas, maar zou daarmee in het achterbeen meer tot dragen mogen komen. Ook meer opwaartse lichaamshouding laten zien. De galop is met een voldoende ruime sprong, maar iets zwaarmoedig en mist daarbij iets lichaamsgebruik. Deze hengst wordt vandaag geen sterf verklaard en gaat niet door naar de tweede bezichtiging. Nummer 113, een jeugdige, langgelijnde hengst die iets edeler in het hoofd mag zijn, wel een hele lichte hoofd-halsafsluiting heeft. Is iets steil in de schouder, heeft een voldoende bovenlijn, ook iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets sabelbenig in het achterbeen. De stap laat hij een ruime en actieve stap zien die in de bewegingsafloop iets toontredend is. In draf zien we een hengst die toch de kracht in het achterbeen mist. Ook
iets meer souplesse en lichaamsgebruik mag laten zien en ook iets meer oprichting moet laten zien in de draf. De galop is wel met voldoende ruime sprong, maar houdt daarin de rug iets vast. Ook voor deze hengst geen sterfverklaring en niet door naar de tweede bezichtiging. Nummer 115, een hengst met een goede rasuitstraling, veel front. En een goede schouderligging. Hengst mag in de bovenlijn iets sterker zijn. Met name op het lendengedeelte heeft de voldoende lengte in het kruis, maar is daarin iets hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap mist hij duidelijk de tact en de regelmaat. In draf heeft hij een goede buiging in het achterbeen, maar drukt ook in draf de rug iets weg. In de galop is hij heel erg onstuimig, heeft veel tempo nodig en ook daarin laat hij wat te weinig ruggebruik zien. Ook voor deze hengst geen sterfverklaring en geen doorverwijzing. Dankjewel, Corrie. Wij feliciteren de volgende hengsten. Dat is nummer 110 en nummer 111. Dan gaan wij ons zometeen klaarmaken voor groep 16 en tevens de laatste groep van deze keuringsdag. De hengstenkeuringscommissie zal weer plaatsnemen en de eerste hengst zal zometeen weer in de kooi verschijnen.
Wij gaan kijken naar de volgende hengst. En let op, dat is nummer 121, catalogus nummer 121. Ise van de Olde Landschap komt uit stam 101, is geboren op 24/4/2023. Vader is Tiede 501 en moedersvader is Maurus 441. Hij heeft een verwantschap van 18,48% en een schofthoogte van 1,65 meter. Moeder is een stermerrie met daaropvolgend een kroonsporten preferente merrie van gradus 356. Met daaropvolgend een ster preferente merrie van Ripke 321. Then our next stallion is number 121, Ise van de Olde Landschap. He's from Mareline 101. He was born at 24/4/2023. His father is Tiede 501 and mother's father is Maurus 441. He has a kinship of 18,48% and his height at width is 165. Even een verzoek. Tijdens de presentatie graag van de hengst graag geen hulp van buitenaf met de rammelbakjes. Wij gaan kijken naar de volgende hengst met nummer 122, Zeldzaam van der Plum. Zeldzaam komt uit stam 25, is geboren op 30/5/2023 en is de zoon van Wolter 513. Moedersvader is Ilke 382. Heeft een verwantschap van 16,01% en een schofthoogte van 1,56 meter.
Moeder is een sport dubbel A-merrie met daaropvolgend een stermerrie van Lammert 260 met daaropvolgend een stermerrie van Auke 313. Our next stallion is number 122, Zeldzaam van de Plum. He's from Mareline 25. He was born on the 13th of 2023. His father is Walter 513. Mother's father is Uke 382. He has a kinship of 16.01% and his high at Widders is 165. His mother is a sport double A mare. The next in line is a star mare from Lammert 260. And then the next in line is a star mare from Uke 313. Dan gaan wij kijken naar hengst nummer 123, Willem T.P. Willem komt uit stam 25, is geboren op 10/5/2023. Vader is Epke 474 en moedersvader is Wikke 404. Heeft een vanschap van 17,27% en een schophoogte van 1,66 meter. De moeder van deze laatste hengst die we gaan zien is een stermerrie met daarna een
ster van Hannes 296 en daarop volgend een ster preferente Mary van Wessel 237. Then our last stallion of today is Willem T.P. He is from Maryline 25 and was born on the 10th 5 of 2023. His father is Epke 474 and mother's father is Wikke 404. He has a kinship of 17.27% and his height at Wittes is 166. His mother is a star mare. And the next in line is a star mare from Hannes 296. And then the next in line is a star preferent mare from Wessel 237. Dan komen alle hengsten van groep 16 nog eenmaal in de kooi. En die gaan nog één keer beoordeeld worden door onze hengstenkeuringscommissie. Waarbij we straks van hen de uitslag zullen horen. Dit kan zijn: een hengst kan ster worden en doorgaan naar de tweede bezichtiging. Een hengst kan ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. Een hengst kan niet ster worden en doorgaan naar de tweede bezichtiging. En een hengst kan niet ster worden en niet doorgaan naar de tweede bezichtiging. En volgens mij zijn ze eruit. Voor de laatste keer van vandaag geef ik onze voorzitter Corrie Terpstra van de Meer graag het woord van de uitslag van groep 16. Ja, de uitslag van deze groep, een kleine groep, 3 hengsten terug. We beginnen met nummer 121. Die wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging.
Nummer 122, een hengst die iets rijker in zijn rasuitstraling mag zijn. Iets edeler in het hoofd, wel voldoende in het front is. Ook voldoende lange schouder, is erg strak in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets kort gekoot in het voorbeen. In de stap laat hij een stap zien die iets kort is, ook iets gehaast, zoiets meer de pas mogen afmaken. Ook iets meer buiging in het spronggewricht mogen tonen in de stap. In de draf zien we een draf die wel iets ruimte maakt, maar blijft erbij erg op de voorhand lopen. Blijft ook heel strak in de bovenlijn en mist daardoor soms ook iets de takt in de draf. De galop is neerwaarts en mist daarbij iets lichaamsgebruik. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en gaat niet door naar de tweede bezichtiging. Nummer 123, een jeugdige langgelijnde hengst met veel rasuitstraling. Mooi in het front, mooi in de voorhand, is correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets kort gekoot in het voorbeen. In stap zien we een stap die erg kort is en ook de takt zo nu en dan mist. In de draf zien we een draf die krachtiger vanuit het achterbeen gedraafd moet worden. En in de galop is een galop met een vrij hoog tempo, waarin we weinig souplesse en ruggebruik zien. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing naar de tweede bezichtiging. Iedereen bedankt voor de belangstelling vandaag en hopelijk zien we u morgen weer terug. Ja, dankjewel Corrie. Dan feliciteren wij bij deze nummer 121. Voordat ik iedereen ga bedanken, wil ik eerst vragen of iedereen hier op de tribunes in Harig zijn of haar spullen even wilt meenemen en wilt weggooien. Dat is wel zo fijn voor de organisatie. Dan wil ik verder vandaag bedanken uiteraard de Hengstenkuringscommissie voor het beoordelen van alle paarden, alle ringmeesters, alle kooimedewerkers, alle chippers en meters, de dames van kantoor en uiteraard Manege Gaaseland voor de gastvrijheid. Bedankt voor het kijken. Tot morgen om 8 uur.